Het was een massale inval woensdagochtend. Op maar liefst 30 plaatsen verspreid door de hele provincie viel de politie binnen bij adressen die gebruikt werden door leden van de motorclub Bandido's. Ook waren er invallen in België en Duitsland. In Remun waren er ook op diverse plaatsen politieactiviteiten die met de actie te maken hadden. Zo ook hier op Hoogvonderen. Politieagenten namen in deze woning in Remun spullen in beslag, waaronder computers en laptops. Of er op dit adres ook iemand is aangehouden is niet bekend. Op andere plaatsen zoals hier in Nieuwstad werden de kopstukken van de motorbende opgepakt en afgevuurd. Bij het clubhuis van de Bandido's in Oorsbeek werden enkele motoren in beslag genomen. In Geleen kwam de EOD ter plaatse. In een drugslab werden namelijk enkele raketwerpers gevonden. In totaal werden er 5 raketwerpers, 6 automatische wapens en een ganse berg munitie gevonden woensdag. Ook zijn enkele zware vuurwerkbommen ontdekt. Maar liefst 200 medewerkers van politie en justitie waren betrokken bij de invallen, die woensdagochtend al vroeg van start gingen. Op diverse plaatsen in Limburg trof de politie criminele activiteiten aan. Zo werd een hennepkwekerij ontdekt, een ecstasy-lab, enkele peperdure gestolen auto's, motoren en werden er vals geld in beslag genomen. Het Openbaar Ministerie spreekt van een langlopend onderzoek dat vooraf is gegaan aan de actie van woensdag. Het gaat om ondermijningspraktijken van individuen die gerelateerd zijn aan de motorclub de Bandido's, zo bevestigde een woordvoerder. In totaal zijn 20 mensen opgepakt, 19 mannen en 1 vrouw. 14 daarvan zouden lid zijn van die motorclub, de Bandido's. 4 mensen horen in ieder geval niet bij een motorclub. Op het moment van de scheetpartie in een café in Sittard enkele weken geleden bleken veel van de woensdag opgepakte verdachten aanwezig te zijn geweest op die locatie. Wat hun rol was in de scheetpartie is niet bekendgemaakt. Het Openbaar Ministerie had alleen nog laten weten dat de grote actie van woensdag het gevolg is van een onderzoek dat al sinds vorig jaar loopt. Het zou onder andere gaan om drugsdelicten, maar ook afpersing, mishandeling, openlijk geweld en witwaspraktijken. De politie kon niet uitsluiten dat de actie van woensdag dan ook de laatste slag is die de motorclubs wordt toegebracht. Mogelijk gaat het pas om een topje van de ijsberg, zo liet de burgemeester van Maastricht weten. Hij coördineert de actie rondom de motorclubs. En het laatste woord is over deze zaak in ieder geval nog niet gezegd.